In 1890 erfde Etienne, baron van Zeilen van Nijenveld, de ruïne van het voorvaderlijk kasteel. En baron Etienne van Zeilen kwam uit een gegoede familie, maar had geen ontzettend groot fortuin. En datgene wat hij het liefste wilde, het herbouwen van het voorvaderlijk kasteel, kostte ontzettend veel geld. Misschien niet geheel toevallig ontmoette hij een van de rijkste vrouwen van Europa op dat moment, Hélène de Rothschild. Hij trouwt met haar. Nu heeft hij voldoende middelen om zijn droom uit te doen komen. En hij vraagt architect Pierre Cuypers om het kasteel op de resten van het middeleeuwse kasteel te herbouwen. En Cuypers doet dat helemaal in neogotische stijl. Maar de invloed van de Rothschilds is ook merkbaar. Daarmee krijgt het kasteel een vleugje Rothschild smaak die je in Nederland eigenlijk verder nergens ziet. We zijn in de main hall van kasteel De Haar, waar de gasten voor de baron als eerste binnenkomen door de vestibule. En dan komen ze in deze majestueuze hal terecht. En de baron heeft ook niet voor niets hier in de decoraties de meest roemrijke periodes van de familie van Zeilen laten uitlichten door Cuypers. Pierre Cuypers wilde de neogotische stijl tot in de kleinste details doorvoeren. Dus in het gebouw zelf, de architectuur, in het interieur, maar ook in roerende dingen zoals meubels, het servies. Hij heeft zelfs ook jachtkostuums ontworpen. En dat kunnen we het beste zien in de eetzaal. Het was traditie dat de baron van Zeilen zijn gasten ontving in september. Met name de laatste decennia van de 20e eeuw waren dat echt gasten uit de internationale jetset. Brigitte Bardot is hier geweest. Roger Moore was een goede vriend van de familie. En al die imposante mensen die aten hier dan hun lunch en 's avonds het diner. Hier in de eetzaal kun je heel goed zien dat Cuypers echt de neogotische stijl tot in alle details wilde doorvoeren. Je ziet het in de wandbespanning, in de meubels, de lambrisering, maar ook bijvoorbeeld in het door hem ontworpen servies. Het zilverwerk is gemaakt in Parijs bij Maison Cardaillac. Dat was eigenlijk een beetje een teleurstelling voor Cuypers. Die wilde graag dat het door Nederlandse zilversmeden gemaakt zou worden. Waarschijnlijk was het onder invloed en druk van de familie dat bepaalde dingen in het buitenland werden uitgevoerd. Het zou niet de enige keer zijn dat de plannen van Cuypers werden aangepast onder druk van de familie. We zijn hier in de kamer die ontworpen is voor barones Hélène de Rothschild. En zoals je kan zien ademt hij een hele andere sfeer dan de kamer die we beneden zagen in gotische stijl. Hélène was natuurlijk kind aan huis in de Rothschild-paleizen, die ook allemaal overdadig waren. Cuypers was daar doodongelukkig mee, die vond het verschrikkelijk. Want die wilde zijn neogotische stijl doorvoeren tot in alle uithoeken. Vanuit deze kamer kun je de galerij op kijken en kun je de galerij op via een witte deur. Maar dat zou heel erg detoneren met zijn stijl. Dus heeft hij daarachter nog een deur in gotische stijl in eikenhout laten plaatsen. Waardoor dat lelijke witte afgeschermd werd. We zijn in de strijkkamer op de derde verdieping in het kasteel. Hier, dit was echt het domein van de linnenmeisjes. Hier werden kleding van gasten gestreken en gerepareerd waar nodig was. In vergelijking met veel andere kastelen en buitenplaatsen in Nederland had het personeel op kasteel De Haar echt goed voor elkaar. Ze hadden een eigen verdieping. Er was gebruik gemaakt bij de aanleg van brandwerende materialen. Het was er veilig, het was er licht. Er was verwarming en dat was voor Nederlandse begrippen eigenlijk heel goed geregeld allemaal. Deze kamers zijn onderdeel van de speciale expositie Verborgen Kamers van De Haar. Dat is leuk, want dan brengen we het leven van het personeel op De Haar in beeld. En dat is heel erg interessant, omdat je daarmee een kijkje krijgt in de keuken van de mensen die het allemaal mogelijk maken. Het riante verblijf door het jetset op zo'n kasteel. Omdat kasteel De Haar tot in de 21e eeuw nog bewoond werd, de familie kwam altijd in september om hier groots en meeslepend te verblijven, is alles er nog. Het functioneert nog helemaal voluit.
En dat kun je als bezoeker meebeleven. Je waant je als het ware op bezoek bij de baron.